Hier op het roosterstem. We hebben altijd een planning hier en daar kan je zien waar iedereen stiert. En we staan op het terras, voorkant. Terras voor? Dus gaan we daar maar heen. Oké. Zo, dus dit is die werkterrein? Ja, voor jou is dit mijn werkterrein. Ja. Het is net echt zin maar. Nee, en toch zitten er nog wel mensen moeten. Ja, maar we hebben de schermen nu, dus dan gaan mensen altijd mooi in de Rijn ziekjes in een droogplakje. Een droogplakje op. Een doekje om de tafelskin te behoren, een portemonnee maar de meeste in auto rekening in. En we hebben een computer, dus een handhold nemen we dat. En ik heb zo alle bestellingen nog meer, maar dan komt het, bij de bar komt het er weer uit. Ik wil wel een wijntje. Je wil een windje? Ja. Geef mij maar een glasje witte wien. Witte, al je witte wien? Nee, rood. 2 droge rode en 1. Nee, niet zoete witte wijn. Dus nou is hier het bondje eruit kan? Ja, het bondje is eruit kwam, dus nou moet het even mooi stellen. Zet maar hoog. Ja, zo goed. Het is nog betiert, hè? 2 handen. Moet je even met. Oké. Geef meteen een Zo? Ja, dat is keurig. Ja. Nou, keurig is wat ik even droeg bleu weer. Oh, wat ben je netjes. Jeetje, wat mag er niet koeien. Dat is nou simmer in Friesland. Ja, de tafeltjes met een beetje skipbloeien, toch? Ja. Hé, maar jij bent dan het beste simmer gewoon, hè? Nee, maar de voorsimmer is wel heel mooi. Ja, ja. Dus erin voor geluk maar ja, meestal gaan toch wel buiten zitten bij de Rijn. Nooit is altijd nog binnen zitten. Dus hij vlakken nog. Hallo. Hallo. Krokettenballen. Ja, lekker. Vind je het leuk werk? Ja, het is een leuk team. En het is altijd weer afwachten wat je joet er komt, dus dat is wel heel erg leuk. En snitswieken maakt het dat nog gezelliger en drokker? Nou, het is sowieso drokker en ja, het is altijd gezellig en soms komt er even van vader langs, even te spelen en even, nou, je ziet het hele terras op de kop, dus dat is wel weer even, even gezellig. Dat doet iedereen mooi? Ja, Het hoesje net de hossen? ja, hartstikke leuk.